Het was in de jaren 80 toen met een reuzenoptocht het 750-jarig bestaan van Remun werd gevierd. En sinds toen is de reuzenoptocht in Remun een traditie geworden. Op zondag 9 september was Remun weer het decor van een historische stoet. Niet alleen maar reuzengezelschappen, maar ook de reuzen zouden in deze editie niet ontbreken. Het initiatief voor de historische stoet is genomen door de vereniging Het Remunse Reuzengilde. Zij vieren dit jaar het 35-jarig bestaan. En het is inmiddels alweer 12 jaar geleden dat er een historische stoet door Remun trok. Het Reuzengilde heeft zich nu voorgenomen om iedere 5 jaar een nieuwe stoet te organiseren in Remun. Het thema van de optocht is Maria Theresia, de keizerin van Oostenrijk die in de 18e eeuw aan de macht was. Alhoewel ze zelf nooit in Remun is geweest, heeft ze wel veel betekend voor de stad. Toen Remun werd getroffen door hoogwater, betaalde ze de restauratie van de brug, die we nu nog altijd kennen als de Stenen Brug. De keizerin had veel kinderen en het uithuwelijken van die kinderen, dat is een centraal thema wat voor in de stoet meerdere keren terug zien komen. Door de organisatie werden in heel Europa de reuzengildes aangeschreven, maar ook historische groepen, muziekgezelschappen en alles wat ook maar enigszins in het thema zou passen werden gevraagd om mee te doen met de stoet. En dat resulteerde in een zeer kleurrijk spel. We bedanken Bert Schilder en Paul Simons voor het maken van de beelden.